Carnaval, het feest van de zotheid. Van hossen en zingen tot je schor bent. Het volksfeest waar rangen en standen wegvallen en iedereen verbroedert. Pleinen en kroegen zullen vollopen. Het feest gaat losbarsten, want het carnavalshart klopt sneller dan ooit. Ik had eigenlijk altijd 2 linkse handen vroeger. Ik heb op kostschool gezeten en de nonnen die duwde mij een tafellaken in de handen en die zegt: je kan niet breien, je kan niet borduren, je kan niet naaien, je kan niks, begin daar maar aan. Door 4 jaar had ik daar nog niet 1/4 van klaar. Ik heb nooit een naailes of niks gehad. Ik heb het mezelf aangeleerd. Nou, kijk. Hier hangen ze in de maak nog. Al vet. Ja, we zullen maar gewoon... is Max daar? Waar is Max? Max, jij bent nummer 1. Van 2 linkerhanden tot volledig ontwerper en naaister. Tilly Zegers maakt kostuums in opdracht. Oh, ja, god, stel je toch niet zo aan. Stel je niet aan. Wat denk je hoe vaak dat ik me heb geprikt hier aan die pakken? Ja, dat weet ik niet. En dit alles is begonnen met carnaval. We zitten dan in de jaren 70. En wat zag je dan in het straatbeeld met carnaval? Dat waren toen voornamelijk dorenstruien, boerenkielen, cowboys en indianen. Nou, dat wilden wij dus absoluut niet. Dus wij hebben daar onze eigen draai, onze eigen kostuums gemaakt. Gewoon met een fantasiethema. En zo is dat eigenlijk gegroeid. Met een grote vriendengroep loopt Tilly jarenlang mee in optochten. En ieder jaar in andere kostuums. Van die vriendengroep, er waren een aantal die dus niet handig waren met naald en draad. Dus die maakte ik ook. Dus ik was soms al een jaar bezig. Meteen na de carnaval begon ik eigenlijk alweer aan de kostuums voor het jaar erop te werken. En met succes. De vriendengroep wint jaar na jaar de eerste prijs. Ja, na een aantal jaren begon het gênant te worden. Voelden we ons toch wel een beetje opgelaten, omdat we zo vaak de eerste prijs hadden. Ja, daar moet er even een klein beetje speuling op komen. Ja. Ja. Dat is maar aandoen niet zo erg, maar het s'nachts, hè? Ja, dit is een uit de hand gelopen hobby, wat echt een passie is geworden. En nu komen van heinde en ver carnavalsverenigingen bij Tilly langs voor originele tenues. Ik kan dat tenminste wel waarderen als ik mensen zie die zich heel mooi uitgedost hebben. En dan toch helemaal op kunnen gaan in dat volksfeest. Dus niet alleen maar om te pronken, maar ook om plezier te hebben. En die moeten zich even goed kunnen bewegen vrij in de menigte en in de massa. En dat vind ik, ja, dat is een goed kostuum. Ja. Mark, kun jij vanaf het begin meteen iets sterker? Gaan we doen. Top. Muziek, dat is zijn lust en zijn leven. Dat is... music was my first love, zegt hij altijd. En ik ben zijn tweede. Via de harmonie hebben we elkaar leren kennen. En uiteindelijk uit. En met carnaval in 96, toch het aangedurfd. Toen hebben we elkaar eens wat beter in de ogen gekeken en toen was wel dat er een klik ontstond. Een klik tussen 2 mensen met een groot carnavalshart. 7 dagen lang achter elkaar vierden we carnaval, van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. En dan een paar uurtjes slapen en dan gingen we weer door. Hoogtepunt in de carnavalscarrière is in 2011. Sylvia is dan prinses carnaval. Deze had ik aan toen ik prinses prima donna was. En dan hadden we dit zo op. Het is wel echt heel erg gaaf om mee te maken. Ja, once in a lifetime. En het mooie is, ze kunnen het samen beleven. Want Mark is haar adjudant.
het hulpje van, oneerbiedig gezegd eigenlijk. Ik zou bijna zeggen, ik ben het gewend in huis, maar dat... nee, leuk. En zeker omdat zij dus prinses was, om dat dan toch ook gewoon samen te kunnen doen op dat moment. Dat is gewoon leuk. 2011 is dus een prachtig carnavalsjaar en het wordt alleen maar mooier. Wij zijn uiteindelijk op 11 maart in ondertrouw gegaan in 2011. En op 11 november 2011 zijn we getrouwd. En toen was ik ook nog prinses op dat moment. Dus een week later moest ik toen aftreden. Oh, super. Ik heb mensen in de Polonaise zien lopen die ik nooit in de Polonaise zou zien lopen. En ook nog eens een keer met een carnavalspakje aan. We wilden eigenlijk de hele bruiloft in het carnavalesk doen. Tot het bij mij begon te knagen dat ik toch als klein meisje altijd wel heb gedroomd om in een normale trouwjurk te mogen trouwen. En in eerste instantie wilden we namelijk ook echt een carnavalsjurk voor mij laten maken. Daar hebben we toen op een gegeven moment toch van afgezien. Het was één groot feest. Het was echt geweldig. En om 11:11 s'avonds hadden we gepland met de DJ dat ik mijn prinsesjasje over mijn bruidsjurk aan zou doen. En zo kwamen wij opnieuw binnen. En toen werd er met een rookmachine en muziek werd het nummer van Omroep Brabant van Fijn Visje niet werd ingestart, want dat was haar nummer. Er werd dan zo afgeteld, zo van 10, 9, 8, 7 en zo door. En dan werd het la la la. Nou, echt geweldig. En één groot feest. Was heel die dag, ook die avond, was precies hoe we het op dat moment in het leven stonden. Dus muziek en carnaval. Het getal 11 wordt het symbool van feesten en geluk in hun leven. Maar een jaar later verandert dat. Toen was ik, denk 20 weken zwanger. Nog heel blij toen. Ja, niet wetende wat ons boven het hoofd hing. Sylvia heeft een zwangerschapsvergiftiging en wordt met spoed opgenomen in het ziekenhuis. En heb daar 1,5 week gelegen tot het met pieken en dalen ineens heel slecht ging met mij. En als ze niet op dat moment in zouden grijpen, dan had ik hier niet meer gezeten. Eerst werd Sylvia heel erg ziek. En daarna wordt met spoed die kleine bij haar eigenlijk eruit gehaald om Sylvia's leven te redden. En als dan die kleine het overleefd zou hebben, zou bijzaak zijn, werd ons verteld. Want die had nog niet fysiek in het leven gestaan, zeg maar, op dat moment. Ja, de kans dat zij het niet zou overleven, zou er natuurlijk ook zijn. De kans dat ik het niet zou overleven, zou er ook zijn. Dus het was natuurlijk heel angstig, ook voor Mark. Maar gelukkig, Sylvia redt het. En ook de baby komt levend ter wereld. Paste echt op mijn hand toen ze geboren werd. Ze woog nog geen kilo. En dat was ook op de 11e. Was het dus 11 weken te vroeg. En op 11 januari 2013 dan wel. Maar ja, het was wel een mindere 11. Achteraf gezien dan weer zo'n stomme toevalligheid inderdaad. Dat het inderdaad de 11 was. Maar ook deze 11 blijkt achteraf een gelukself. Davy is nu een gezond meisje van 9 jaar. Artsen spreken echt van een wonder dat zij er zo is uitgekomen. Ja, het is nu gewoon... Ze zit zelfs bij het wedstrijdturnen en ze doet het op school hartstikke goed. Dus ja, een super trotse moeder hier. Eind goed, al goed. Er komt nog een tweede gezonde dochter. En nu staan ze aan de vooravond van alweer een gelukself. 11 jaar getrouwd. Ja, dat 11 november dit jaar. In plaats van te wachten tot die 12,5 om nou ook gewoon te zeggen van we doen ook de 11 vieren in plaats van de 12,5. Ja, op 11/11/11 of 11/11/22. Ja, leuk. Doe je nog eens de riddle? Ja. Wat we dan doen?
Repetitie voor een bijzondere carnavalsuitzending van de Limburgse omroep L1. Ja. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Hier speelt het Het carillon. Het carillon. Je speelde gewoon het carillon. Ja, kom maar doen. Ja, nog een keer. Ja. Je speelde accordeon en dan zong iedereen. Je speelde accordeon, zoek ons heel naar de leen. Je speelde het carillon, dan wordt iedereen fan. Ben ik dan wel net een beetje een tekst kwijt. Beppie Kraft, dat is natuurlijk de nachtegaal van het Limburgse lied. Iemand die in Limburg wereldberoemd is, maar in de rest van Nederland een beetje onderbelicht. Haar stem klinkt als een klok. Dus ik ben heel benieuwd hoe haar stem nou met de rest van de klokken uit mijn carillon gaat samenklinken. Beelden uit 1957. Tijdens het carnaval in Maastricht staat Beppie voor het eerst op het podium. Vrijdag in Maastricht werd de nieuwe prins binnengehaald. En dan staan daar duizenden mensen toen ook al te wachten op die nieuwe prins. En toen vroeg de presentator op het podium... is er al iemand die het nieuwe liedje kent? Die het nieuwe carnavalsliedje kent? En ik ben naar voren gestapt. Er Schenk speelt op de Monica, Marie op haar trompet. Dan huurste niks als rong, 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 just de neger Armstrong. Dus, ja, een stukje van het refrein. De neger Louis Armstrong ging het over. Nu, als mensen luisteren, die zeggen ze... Hey, wat zong jij daar? Ja, dat kon toen. 65 jaar geleden, ja. En hoe oud was u toen? 11 jaar, ja. En dit zijn beelden uit 2012. Bijna 13.000 Limburgers gaan uit hun dak als Beppie haar 55-jarig jubileum viert. Ja, ik vind het nog altijd even leuk. Ik vind het nog altijd geweldig om een zaal zo gek te krijgen dat ze helemaal uit het dak gaan. Ja. In Limburg zijn dan honderden carnavalsbijeenkomsten, zittingen heet dat dan. Dus ieder dorp heeft wel een paar carnavalsclubs en die doen allemaal hun feestjes organiseren. En ja, daar ga ik dan optreden, al jaren. Het is altijd leuk om mensen te plezieren. Mensen laten zingen is natuurlijk prachtig als je dat lukt. En ja, het lukte mij. Ja. Wat was uw geheim? Dat weet ik niet. Ik spring niet op de bühne, ik doe niks, ik zing alleen. Het vreemde is dat ik zelden iets over carnaval zing. Ik zing altijd over het leven, over de liefde, maar zelden over carnaval. Als de hemel wordt ingezet, dan wordt het altijd nog meer. Waar ik het ook zing, de hemel is altijd een plus. Ik heb zoveel liedjes en al zo lang. Dus de oma's en de opa's leren het aan hun kinderen. En dan vervolgens aan hun kinderen en hun kinderen. Och Beppie, dat is zo mooi. De zingt voor alle generaties. Ja, dat is echt zo. Ja. Dat is een van de mooiste dingen die je er ziet. Ja. Dan reupt de ganse zaal, die reupt Beppie, Beppie, hè, Marlies? En die klinkt in de roepen dan oma, oma. Beppie zingt vrijwel nooit buiten Limburg. Maar voor haar 55 jaar jubileum maakt ze een uitzondering. Samen met duizenden fans viert ze een feestje in Rotterdam. Ahoy is stijf uitverkocht. Er waren 13.500 mensen uit Limburg met bussen naar Rotterdam gekomen. Het was één heel groot feest. 3,5 uur feest. Ja, het was Limburg en Rotterdam. Ja, absoluut. Ja.
Maar op een podium waar toch de sterren van de hele wereld hadden gestaan, stond Peppy stond daar gewoon op dat podium. Met een fantastisch orkest. Ja, het is echt, als Limburgs artiestje is dat natuurlijk waanzin. Gelukkig is alleen maar in Limburg beroemd. Wij houden Beppie een beetje voor onszelf. Dat is onze eigen geheimtype, hè? Ons eigen geheime wapen met carnaval. Dus laat Beppie maar lekker in Limburg blijven. Dansen met zich tot aan het morgenlicht. Danny Horsch, 38 jaar oud en weer even terug in de buurt waar hij zijn jeugd doorbracht. In de Kakert, even buiten Heerlen, is Danny prins carnaval. Danny de eerste. Ja, die ziet er wel goed uit. Dat is een kerstboom die opgetuigd moet worden. Is er nog? Prins van Bacchus, we zijn hier nog eerste. Alsjeblieft. Proost. Tot Ik drink meestal maximaal 2 glazen alcohol, dus 2 glazen wijn en dan stop ik. Dus ik heb eigenlijk nooit meer dan dat gedronken, want dan ben ik bang dat ik spontaan Gregoriaans begin te zingen. Ja, dus, ja. Kapelaan Danny Horsch werd vorig jaar tot priester gewijd. Prins carnaval werd hij een jaar eerder, toen hij in het laatste jaar van zijn priesteropleiding zat. Ik dacht dat ik omviel toen ik het hoorde dat de rector daar toestemming voor had gegeven. Ik dacht, goh, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Hij is dus gekomen op de avond van mijn proclamatie. Ja. De kerk en carnaval, dat gaat goed samen, toch? Ja, je hoort bij elkaar. Hè? Je kunt niet echt carnaval vieren als je niet een beetje een achtergrond hebt. Dan ben je net een Hollander die hier naar het zuiden komt en dat liederlijke gedeelte gaat uithangen. En denkt dat hij carnaval viert. Ja? Onze hulp is in de naam des Heren, die hemel en aarde gemaakt heeft. Veel devotie. Wacht, ik eerst. Gezegend zijt gij, God, Heer van al wat leeft. Uit die milde hand hebben wij het brood ontvangen. Danny heeft een prima baan en een leuke vriendin als hij rond zijn 28e geroepen wordt tot het priesterschap. De Heer zij met u. En met u geest. Verheft uw hart. Als beroep was ik eigenlijk computernetwerkspecialist. Ik heb inderdaad lang een relatie gehad. Maar ja, die roeping die zat zo diep. Mijn ouders waren in het begin, was toch een beetje van, wat? Zoiets van, moeten we een dokter bellen? Hè? Van, wat is er aan de hand met jou? Maar het was toch echt een bewuste keuze. Lichaam van Christus. Hele goeie. Ja? Ja. Als priester weet ik nog niet, maar als prins wel. Een hele gewone man uit het volk die geen capsones, helemaal niet arrogant. Hij is onze Danny, hij blijft echt een man vanuit de Kakert. En daar zijn we helemaal trots op. Gauwende polonaises en ik dans daar mee. Ja, ik kan zelf niet dansen, dus niemand moet me zo aan de hand nemen en een dans gaan vragen, want dat gaat hem niet worden, want dan zal ik op veel tenen gaan trappen. Maar de polonaise en zo, dan doe ik wel zeker mee. Ja, ja. God heeft in het begin van de schepping de mens hoort niet alleen te zijn. Met andere woorden, gemeenschap, ook met anderen, dat is heel belangrijk. En carnaval is zo'n moment van ontmoeting. Wat niet betekent dat elke priester prins carnaval moet worden. Zeker niet. Als het je niet gegeven is, moet je het zeker niet doen. Maar ik denk wel dat tussen de mensen staan en luisteren naar wat er speelt, dat is heel belangrijk. We zullen een traantje laten als hij moet aftreden. Ja, gelukkig duurt het nu al 3 jaar. Dus dat moment wordt maar steeds uitgesteld. Dat is een van de weinige voordelen van de corona. Morgen in Carnavalshart. Of ik mij als een zieke heer of een zieke dame of juist een zwerver wil kleden, dan kan dat. En dat is
Dat vind ik heel mooi aan het carnaval. We gaan ze verrassen, eerst met de videoboodschap en dan maken we een feestje van. Oh, super! Eigenlijk is het geen vereniging meer, maar een gezellige groep die niet alleen samen muziek maken, maar er ook voor elkaar zijn als het nodig is.